Ik lees u de dagwoorden uit Deuteronomium 5, vers 29. De Heer zegt: Och, hadden zij steeds zulk een hart om mij te vrezen en om al mijn geboden te onderhouden, opdat het hun en hun kinderen voor altoos wel mocht gaan. De Heere zegt: Och, hadden zij steeds zulk een hart om mij te vrezen en om al mijn geboden te onderhouden, opdat het hun en hun kinderen voor altoos wel mocht gaan. En het leerwoord uit Hebreeën 13, vers 9. Het is goed dat het hart zijn vastheid vindt in genade. Het is goed dat het hart zijn vastheid vindt in genade. Goedemorgen, Vader. Weer zo'n prachtige dag. Weer een kans om u te dienen. Weer een kans om opnieuw te beginnen. Dank u, Heer. Dank u dat u zoveel van ons houdt. Dat u ons uw liefde schenkt. Dat u ons uw geest schenkt. Dat u in ons wil wonen en het niet uitmaakt hoe het bij ons eruit ziet. Maar u wil ons veranderen. U wil dat we steeds meer op Jezus gaan lijken. Dank u, Heer. Geef, o Heer, dat wij een hart hebben om u te vrezen, om ontzag te hebben voor u. Dat we uw geboden kunnen onderhouden, zodat het ons en onze kinderen goed mag gaan. Dank u, Vader. Uw liefde, die mag overwinnen wat er bitter in ons is, o Vader. Wat er niet goed is in ons. Mogen wij in uw genade vastheid vinden, o Vader. Mogen we weten dat u de Heer der Heren en de Koning der Koningen bent. Vader God, vandaag willen wij in uw dienst staan voor de mens, de medemens die het moeilijk heeft, die verdrietig is, die pijn lijdt, die ziek is. Geef dat wij harten kunnen aanraken voor u. Dat wij hun de hand kunnen reiken. Degene die niet te eten hebben of die niet weten hoe het ze zal gaan vandaag. Dat wij ze mogen laten weten dat u er bent. En dat u degene bent die hen leven geschonken heeft. Die hen kent. Dank u, Vader, dat u ons ook kent en dat u ons bij u onze naam noemt. Geef, Heer, dat wij nooit vergeten wie u bent en wat u voor ons betekent. In de naam van onze Heer Jezus Christus. Amen, ja, amen. I'll bring you more than a song, for a song in itself is not what you have. You search much deeper within.